We gaan eerst praten over een televisieprogramma. Of eigenlijk meer de manier waarop dat televisieprogramma tot stand is gekomen. Dat vanavond voor het eerst te zien was, ingelast, dus eerder dan gepland, op RTL 4 om 20:30, tussen leven en dood. Een televisieprogramma over hoe mensen die de spoedeisende hulp binnenkomen bij het VU ziekenhuis in Amsterdam worden opgevangen en worden behandeld. Het wordt gefilmd met tal van camera's en die mensen hebben daar ook toestemming voor gegeven. De kern is echter dat die mensen ook, voordat ze toestemming hebben gegeven, al bekeken worden door de camera en ook door de mensen die achter die camera staan of die camera bedienen, al worden afgeluisterd. Daar gaan we over praten. Met Gert van Dijk, medisch ethicus aan het Erasmus Medisch Centrum. Zullen we eerst even gaan kijken? Ja, graag. Het VU Medisch Centrum Amsterdam. Een van de drukst bezochte spoedeisende hulpafdelingen van ons land. Een plek waar niemand een afspraak maakt, maar waar dag en nacht tientallen mensen terechtkomen. Hier staat voor iedereen de tijd even stil. En kom je erachter wat echt belangrijk voor je is? Dan denk je van, hebben ze hun papa nog aan het einde van de dag? Ik heb met mijn vinger ertussen gezeten. Ik heb zo mijn handschoenen maar aangehouden. Ja. Ik weet niet hoe het eruit ziet. Maar we kunnen hem denk ik inderdaad zenuwen en de vaten van de middelvinger zijn wel echt door. En het bot natuurlijk ook. Ja, meneer Van Dijk, was u onder de indruk van het programma? Waar ik met name door geschokt ben, is de wijze waarop het tot stand is gekomen. Je ziet het hier ook eigenlijk al misgaan. Je ziet iemand binnenkomen met een bebloed gezicht. Het is natuurlijk onmogelijk dat die meneer op een weloverwogen wijze daarvoor toestemming heeft gegeven. Dus die zal waarschijnlijk gefilmd zijn en achteraf om toestemming is gevraagd. Ja. En daar gaat het al mis natuurlijk. Wij vroegen vanavond of u hier wilde kijken. Toen zei ik, kijk liever naar Ajax, want ik weet het toch al. Het gaat u dus niet om het resultaat? Nee, het gaat niet om het resultaat. Dat zal de reden zijn waarom de VU het vanavond toch heeft uitgezonden. Of heeft laten uitzenden, om te laten zien dat het een integere productie is. En dat wil ik best geloven. Maar het gaat hier natuurlijk om de wijze waarop het tot stand is gekomen. Daar zit hem de crux. Wat ze hebben gedaan, ze hebben 35 camera's opgehangen aan het plafond. En daar hebben ze 35 monitoren aan gekoppeld. En er zijn in een aparte ruimte, hebben regisseurs naar zitten kijken naar al die monitoren. En vervolgens, als ze dan besloten van, dit lijkt ons wel een interessant verhaal, zijn ze naar die patiënt toegegaan om daar toestemming voor te vragen. Maar ondertussen hebben ze natuurlijk al zitten kijken naar al die mensen. En dat zijn niet medici die daar hebben zitten kijken. En die patiënten hebben daar geen toestemming voor gegeven. Dus iedereen is bekeken. Iedereen die in die periode op de eerste hulp is geweest van het VUMC, is bekeken door camera's. Ja, dat zijn er in die periode geloof ik 2500 geweest. Ja, 2500. Ja. Welke regel wordt daar volgens u overtreden? Er wordt in ieder geval de wetgeneeskundige behandelingsovereenkomst wordt overtreden. Dat is? Die zegt dat artsen alleen maar een behandeling mogen uitvoeren als daar geen derden bij zijn. En dat mag alleen... Het mogen wel derden bij zijn als de patiënt daar zelf toestemming voor heeft gegeven. Maar de derde was in dit geval de medewerker van de televisie? De medewerker van iWorks. Die heeft zitten kijken naar die monitoren. En dat had nooit gemogen. Dat is een schending van het beroepsgeheim. Er zijn aan mensen gevraagd of ze toestemming wilden geven later. Later, ja. Veel hebben dat gedaan trouwens. Veel hebben het ook niet gedaan. Het programma Nieuwsuur heeft dit allemaal ontdekt en breed gebracht. En er was gisteren een meneer Jansen. Ja. En die vertelde dat hij het er allemaal niet mee eens was. En dat hij bezwaar heeft aangetekend. Ja. Laten we even kijken. In de nacht van 3 op 4 februari ging Ron Jansen met spoed naar het VU Medisch Centrum. Zijn dochter was na een avond stappen bewusteloos geraakt en met een ambulance weggebracht. Kunt u vertellen wat er precies met uw dochter aan de hand was? Nou, ik vind het eigenlijk privé. Daar heeft de iWorks niks mee te maken en eigenlijk u ook niet. Uiteindelijk hoorden Ron en zijn dochter pas dat alles gefilmd was toen ze naar huis gingen. Hij stelde zich voor als iemand van iWorks en hij vroeg toestemming om de opnames die gemaakt waren, om dat uit te zenden. De camera's zagen eruit als gewone bewakingscamera's. Het op afstand bedienbare cameranetwerk